Om te beginnen wil ik graag de wethouder en de gemeente Den Haag enorm hartelijk bedanken voor het mogelijk maken van een training als deze. En u zegt, u ziet de coaches als partners van de gemeente. Nou, wij zijn als organisatie en als coaches enorm blij om op deze manier partner van de gemeente te mogen zijn. En iets te kunnen doen voor de jongeren die de helpende hand nodig hebben. Het is de gemeente die het op deze manier mogelijk maakt. De organisatie en de structuur op deze manier een lijn biedt. Waardoor we als coaches aan de gang kunnen met de jongeren. Waar wij van geloven dat ze een plek inderdaad in Den Haag verdienen. En dat kan niet zonder een bepaalde structuur, zonder een bepaalde steun erachter. Om dit project een goede kans te geven hebben we goede mensen nodig. Hebben we ook de faciliteiten nodig. En omdat die ook geschapen zijn, omdat de mogelijkheden eromheen gecreëerd zijn, kunnen we nu het team werkelijk laten uitgroeien en een waardevolle plek geven binnen de ketenpartners waar de gemeente mee werkt in Mieterbon. Om zodoende aan te sluiten bij organisaties en hulpverleningsinstanties en een waardevolle plek in te nemen waar soms juist ook professionele organisaties net een te hoge drempel hebben, kunnen coaches die op een andere manier instappen, op bepaalde momenten jongeren bereiken en de hand bieden, waar ze net voor een professionele organisatie vaak een stukje verder af zijn, een stukje moeilijker te bereiken zijn. En we zijn hoopvol dat door die interactie met de vrijwillige coaches die brug geslagen kan worden. Sommige jongeren zullen genoeg hebben aan begeleiding van een coach uit het team. En voor anderen kan het misschien een opstap zijn, waar nodig, naar een instantie, hulpverlenende instantie, die op een andere manier hulp kan bieden, maar waar de jongeren anders misschien net niet gekomen zou zijn. Dus op die manier zijn wij erg blij en heel erg trots aan alle kanten op elkaar. Dus ik zou willen zeggen, coaches en gemeente, kan niet beter. Je hebt elkaar gevonden en we gaan er inderdaad voor, allemaal samen. Ik heb gezien dat je je best hebt gedaan voor 11 Antillianen goed op weg te brengen. Mijn vraag is, na deze 11 jongen en meisjes en heren, wat missen wij nog in Den Haag om de Antilliaanse gemeenschap op een betere, positieve wijze naar voren te brengen? Nou, ten eerste, deze 11 gaan nu het veld in. Maar er komt hierna nog een vervolg op de trainingen. Dus uiteindelijk gaan we werken met meer mensen als deze 11. Wat de jongeren verdienen, zijn veel meer mensen in het veld. En ik merk dat vanuit de gemeenschap zelf, dat daar enorm animo is en motivatie. En ik denk dat de jongeren juist doordat de handen vanuit de gemeenschap naar hun uitgereikt worden, dat ze daardoor heel erg gemotiveerd kunnen worden. Oké, dus met andere woorden, na deze cursus komen nog een groep van andere Antillianen voor dezelfde cursus of een vervolg hiervan? Of is dat precies identiek? Voor de mensen die nu het certificaat hebben gehaald, komt ook een vervolgtraject. Ze worden niet maar met de jongeren het veld ingestuurd en dan aan zichzelf overgelaten. Dus daar komt een vervolgtraject waar wij hun blijven ondersteunen om met de jongeren te werken. En dan voor een nieuwe groep komt weer een overeenkomstige training. En die groep coaches die moet dus groter worden als dat die op dit moment is. Judith, maakt het een verschil als het eigen mensen zijn die de coaching gaat begeleiden of Nederlanders? Ik denk dat het een heel groot verschil maakt.
dat in heel veel gevallen de identificatie vanuit de eigen cultuur en achtergrond een brug is die vanuit andere hulpverleningsinstanties niet geslagen wordt. De specifieke problematiek die te maken heeft met de manier waarop je opgevoed bent, waarop je opgegroeid bent, de gewoontes die je meedraagt, als die bekend zijn bij degene die jou bijstaat, dan sta je veel opener en ben je veel bereikbaarder voor die hulpverlener. En dat is wat veel instanties nou net missen. Judith, speelt de rol van schaamte een belangrijke rol in deze problemen? Ja, absoluut is schaamte een factor die voor Antilliaanse jongeren een hele grote rol speelt. Omdat vanuit de opvoeding en vanuit de cultuur bepaalde dingen, daar praat je niet over. Dat wordt ook gezegd met opvoeden, dat wordt uitgedragen in de cultuur. En voor de jongeren om dan een drempel over te gaan en dan juist naar mensen vanuit een hele andere achtergrond, vanuit een hele andere cultuur. Nou, dan slaan jongeren gewoon dicht en ze houden informatie binnen. Ze houden problemen ook binnen, want die vuile was hang je niet buiten. En juist iemand die daar doorheen kan kijken, omdat hij vanuit dezelfde achtergrond komt, vanuit dezelfde cultuur, die kan beetje bij beetje, niet rechtstreeks vragen, want dat werkt ook al averechts, maar door gewoon te gaan praten, door samen een drankje te gaan drinken misschien, kun je beetje bij beetje die jongeren op een basis krijgen van vertrouwen. En vanuit vertrouwen kan misschien stukjes informatie naar buiten komen. En als er dan op een hele respectvolle manier mee wordt omgegaan, dan kan het zijn dat die band zodanig wordt dat die jongeren zich veilig gaat voelen. En zich gaat laten helpen. Oké, nog een vraag. Hoe komen de coaches aan hun jongeren om te kunnen coachen? Er zijn verschillende organisaties en het is heel fijn om te zien dat ze inmiddels meer en meer op de hoogte zijn van het coachteam dat er is. Maar er zijn een heel aantal instanties en organisaties die heel graag willen werken met de coaches. En die nu ook ons benaderen, omdat wij de contactschakel zijn tussen de organisaties en de coaches.